Joost is niet per se dusdanig geliefd. Dus Mart en Frank wilden niet de boot in. Maar gelukkig voelt Broes zich nergens te groot voor. Dus die heeft zichzelf opgeofferd. Dus die gaat de ballen proberen. Dus die gaat de ballen proberen te vangen. Van onze grote vriend Joost. Joost, de grote man achter de kantjes. Wat gaat er gebeuren vandaag? We gaan bovenaan staan. Dit is volle overtuiging. Waar komt hij vandaan? Is dat opgenomen, mijn oefenschot? Want vorige keer ook al, want toen hadden we geen tijd meer. Allemaal in de bootjes. En dan denk ik wel, dat heb ik altijd, dan gaat het nu gebeuren. En dan gaan ze, ik denk dat ik Danny ga raken of zo. Maar ik vind wel, iedereen heeft hier altijd zo'n open veld. En ik zit heel erg tussen deze twee auto's in. Zijn dat bonuspunten? Iedereen vraagt om bonuspunten. Nee, nog niet. Maar je hebt het al over schoten vanaf 60 meter. Dus misschien kunnen we daar nog wat in betekenen. Maar... Oké, dus omdat ik tussen deze auto's zit, mag ik de laatste vanaf 60 meter doen. Oh, jij bent net zoals Farid, je betaalt gewoon in het interview, ga jij al de regels bepalen? Ja. Joost fucking Hofman, Farid fucking als ik kan. Ik ga hem wel voorbij. Dus ik ga nu 30 doen, maar dit is geen 30. Wat ging er fout? Hij lacht niet goed. En ik vind deze bal niet lekker. 60 is mijn afstand. Broers, hij wil naar 60. Als ik hem nu raak, sta ik bovenaan, toch? Samen met Farid fucking As. Ja. Ik ben toch treurig van als je broers zo ziet. Frank en Marty maken er echt een feestje van, weet je, leuk, lachen. Kijk dan. Ja, dat is toch veel te veel naar links, man. Ja, omdat Broers die ging veel te veel nog naar links. Hij rolde vlak voordat, kan je zien, hij rolde vlak voordat ik hem schoot. Dus ik betaal je 50 piek als ik nog één keer mag. Kijk, weet je, ik zit een beetje in dubio. Ik wil namelijk dat Simon Tjommer in zijn eentje op 0 eindigt. Maar jij hebt ook wel een hele grote bek. En ergens vind ik dat ook wel leuk. Ik deel die laatste plek trots met Simon.